Hoi, ik ben Ilona en als eerste wil ik even een update geven over mijn gordelroos. Zoals jullie kunnen zien zijn de blaren al aan het indrogen, wat voor mijn gevoel echt een goed teken is. Het jeukt ook, volgens mij ook een teken van genezing is. Mijn arm doet nog wel pijn, maar vele malen minder dan het was. Dus ik ben heel hoopvol. Iedereen bedankt voor alle beterschapswensen en ook bedankt voor alle liefdevolle reacties. Daar ben ik echt heel erg blij mee. Ik wil jullie ook bedanken voor de topics die jullie hebben aangekaart. Ik heb natuurlijk in mijn vorige video gevraagd van waar zouden jullie het nog over willen hebben? Zijn er nog bepaalde onderwerpen? Ja, ik weet eigenlijk soms niet eens meer waar ik nou eigenlijk een kaartlegging over wil gaan doen. En ik ben heel erg dankbaar voor alle mensen die erop gereageerd hebben. En in deze video ga ik ook naar een aantal onderwerpen kijken die voor mijn gevoel ook met elkaar te maken hebben. Dus ik ga gewoon even kijken wat de kaarten daarover zeggen. Als eerste wil ik beginnen met de droogte. We hebben tenminste, bij mij heeft het gisteravond geregend, wat heel welkom was. Maar het is al dagenlang, volgens mij al wekenlang, droog. En dat heeft ook zijn effect op de oogsten. En dat leidt weer tot andere effecten, tenminste. Ja, dat gaat natuurlijk allemaal, komt allemaal uiteraard terecht ook in de supermarkt, de aanvoer van producten. Ik zag ook al wat berichten over de water, dat bewust tegengehouden wordt met de gemalen. Dus ik wil gewoon even kijken wat die droogte is en welke energie erachter zit. Kijk, ik heb bekersvier die eruit valt, dus die leg ik als bovenste kaart. Ik heb de toren, dat is de centrale kaart. Ik heb de paasje van bekers in het verleden, de ridder van pentagrammen onder de centrale kaart en pentagrammen 8 en de koning van zwaarden voor de nabije toekomst. Dit is wel heel interessant. Ja, oude systemen zijn in elkaar aan het storten. En dit vind ik wel heel interessant, want ik heb ook het gevoel, zeker ook met deze kaart, ja, is onvrede. Natuurlijk ook onder de boeren is er onvrede. Die zien natuurlijk hun oogsten eigenlijk, ja, de vernieling ingaan door de droogte. En dat er, volgens mij is er genoeg water, maar er wordt wat achtergehouden. Dit is eigenlijk voor mijn gevoel om dingen aan te tonen dat die oude systemen niet meer werken. We zitten natuurlijk nu in een hele bijzondere tijd. De trilling wordt verhoogd. En alles wat dus niet mee kan of niet bij die trilling past, wordt zichtbaar. Daarom heb ik natuurlijk ook video's gemaakt over schaduwwerk, want er komen nu ook stukken in onszelf naar boven. En die stukken kunnen nu geheeld worden, die kunnen nu weer deel van onze energie worden. Want vaak zijn het trauma's, pijnpunten, verdriet, woede, dat hebben we allemaal een beetje in een ijskast gezet. En daar konden we op dat moment niet mee omgaan. Ook veel uit vorige levens komt nu naar boven. Maar in ieder geval, wat er natuurlijk bij ons in onszelf gebeurt, gebeurt ook in de buitenwereld. Dus die systemen worden blootgelegd, die moeten ook gezien worden. Willen we het gaan helen, willen we het gaan veranderen. Dus dit hele landbouwsysteem wordt nu voor mijn gevoel ook aangepakt. De boeren zijn natuurlijk flink in een hoek gedreven met allerlei regelgeving. Eigenlijk wilden ze gewoon van de boeren af. We hebben natuurlijk ook al gezien over die onteigening waar ze nou tenminste mee bezig zijn, over regelgeving en dat ze dan boeren willen gaan dwingen. En dit is allemaal om te laten zien dat dit systeem niet meer klopt. Dat het systeem dat gebouwd is op die duistere energieën die natuurlijk onze helemaal klem willen zetten. Gewoon van die boeren af willen, zodat ze alles in handen hebben. Zodat ze alle voeding in handen hebben. En dan kunnen ze natuurlijk van alles in stoppen wat ze maar willen. Dat is natuurlijk ook het plan van de duistere geweest. Ik zie nu ook dat voor mijn gevoel gaat dat zover niet komen, maar dat moet wel gezien worden. Mensen moeten duidelijk zien wat er zo lang heeft gespeeld. Anders geloven ze het niet. En zoals ik al aangeef, in onszelf komen die stukken ook naar boven. Oude stukken, die mogen nu gezien worden. Die mogen nu opgeruimd worden. En je kunt ze alleen maar helen als je natuurlijk ze ziet. Dus mensen kunnen dingen ook niet helen. Die kunnen die beker niet zien. Als ze natuurlijk zich de hele tijd maar opsluiten en niet de waarheid willen zien. En kijk, uiteindelijk wat iemand er dan mee doet als de waarheid aangedragen wordt, dat is aan de persoon zelf. Maar het moet wel naar buiten komen. Je kunt het pas helen als je het onder ogen komt. Als je echt daadwerkelijk durft te kijken naar wat er is. En ik denk dat de droogte daarmee te maken heeft. Het is het laten zien dat die systemen niet meer werken. Dat die hele landbouw ook niet meer werkt op deze manier. Dat we gewoon naar een hele andere manier
met landbouw om mogen gaan, met gewoon de voeding om mogen gaan, wat ik al vaker heb aangegeven. Al die oude systemen mogen echt compleet in elkaar denderen. En daar is een plan. Dat klinkt misschien heel raar, maar dit is volgens mij ook bewust in gang gezet. Ik heb ook het gevoel, en dat klinkt misschien voor heel veel mensen weer vreemd, dat de Witte Hoeden dit ook laten gebeuren. Ik heb ook het gevoel dat er gewoon genoeg is voor iedereen. Maar wij moeten een andere manier, op een andere manier met het voeding omgaan, met de grond omgaan. Het is een totale verandering. Daar zit een plan achter. En ik heb ook het gevoel dat ze dit gewoon op het spits laten drijven, zodat het in elkaar kan storten. Dat is dus heel belangrijk. Nou, de nabije toekomst, er wordt hard gewerkt. En er is ook eigenlijk een soort plan. Ik denk dat er ook steeds meer waarheid naar buiten komt over het systeem, over wat er daadwerkelijk ook in de landbouw, al die regelgeving, al die onzinnige dingen. Ze zijn natuurlijk heel erg bezig nu met het klimaatagenda. Dat is ook een duistere agenda. Om die uit te rollen, om te laten zien waar het echt naartoe zou zijn gegaan. Ik geloof echt absoluut niet dat het zover gaat komen. Maar dit is om het te laten zien. Om te laten zien hoe groot dit is. Hoe groot de duisteren dit hebben aangepakt. Wat voor plannen ze allemaal hadden. Want wij horen dit te zien. Wij horen het te voelen, te ervaren. Nou zijn natuurlijk voor de wakkeren, we weten dit eigenlijk al. Maar dit is dat iedereen de mogelijkheid heeft om dit te zien en daarmee om te kunnen gaan. Maar het is aan de persoon zelf of ze daar wat mee gaan doen of niet. Dus dat is heel belangrijk. Dat wil ik nog even meegeven. Ik snap de frustratie dat mensen niet wakker worden, dat mensen het maar niet willen zien. Focus je op jezelf. Je kunt iemand niet wakker maken als die persoon dat niet wil, als die persoon daar niet klaar voor is. Dat is een keuze die ieder voor zich mag maken. Dat is natuurlijk ook waar we nu in zitten, die spirituele oorlog. Maar ze krijgen wel de mogelijkheid om het te zien, om het te ervaren, om er anders naar te kijken. Wat ze ermee gaan doen, dat is aan hunzelf. Dus dit is wel heel interessant. Dan wil ik eigenlijk ook even verder kijken naar de prijsstijgingen. Want daar kreeg ik natuurlijk ook vragen over. Of hoe lang gaat dit nog door, die prijsstijgingen? Wordt het nog erger? Ik ga heel even kijken wat de energie daarvan is. Even kijken. De prijsstijgingen. We hebben de 3 van staven. Dat is de bovenste kaart. We hebben de 6 van bekers. Dat is de centrale kaart. De magier in het verleden. We hebben pentagrammen 9 onder de centrale kaart. We hebben de bekers van de ridder van bekers bedoel ik. In het verleden en de duivel. Dat is heel interessant. Dus ik leg er nog een extra kaart bij de duivel. En dat is bekers 5. Dus als ik het zo zie, is het eigenlijk afwachten wat er nu gaat gebeuren, hoe dat nu gaat lopen. Dat is eigenlijk ook de kaart van deze persoon kijkt eigenlijk van welke schepen naar binnen komen, welke niet. Dat is eigenlijk ook wel heel bijzonder in deze, nou, tenminste nu we met die prijsstijging zitten, want er zijn een heleboel containerschepen die niet uitgeladen worden en dus ook niet opnieuw nieuwe lading mee kan nemen. Dus we gaan het natuurlijk ook merken in de schappen nu. Dat er in sommige delen in de wereld zullen er ook echt wel dingen niet meer te krijgen zijn. Volgens mij in Amerika op dit moment is er een tekort aan de babyvoeding, als ik het goed heb. Dus het is heel specifiek, vind ik dan. Maar het is heel bijzonder. Het is een beetje afwachten hoe dingen gaan lopen. Dan zie ik er trouwens ook weer die kaart van de kinderen leggen. Dus heeft het ook wel mee te maken. Maar dit heeft ook met contact maken met ons eigen innerlijke kind. En ik heb in dit geval ook met prijsstijging, heeft met voeding te maken. Het heeft met dat gevoel van veilig voelen. Je basisbehoeften. Waar vooral het innerlijke kind mee samen zit. Dus als je bent opgegroeid in een gezin waarin je gewoon moest vechten voor jezelf, voor je bestaan, dan voel je eigenlijk ook diep van binnen dat je bepaalde dingen niet waard bent. En dat zal je dan ook natuurlijk tegenkomen in de rest van je leven als je dat niet onder ogen komt. Maar dit is wel heel interessant, want ik heb het idee dat het afwachten is. Het heeft ook met je eigen basisveiligheid te maken. En met onafhankelijk worden. Op een andere manier met voeding omgaan. Op een andere manier de prijzen vinden. Zoals ik al aangaf in mijn vorige video. Ga meer lokaal. Dan kan je gewoon rechtstreeks bij de boer halen. Kan je gewoon rechtstreeks bij
spullen krijgen. Ik heb nu ook het idee dat mensen gewoon andere manieren vinden om aan hun spullen te komen, aan hun voeding te komen. Er komt gewoon een hele andere energie. Maar het is afwachten. Ik denk dat dit nog even een tijdje gaat stijgen qua prijsstijgingen. Dat klinkt zo, het stijgen van de prijsstijgingen. Dat dit nog even op gaat lopen. Dat is ook mijn gevoel met die droogte. Ik weet niet of dat terug gaat komen, maar ik denk dat het nog wel even aanblijft. Het gaat erom dat duidelijk wordt waar overal gerommeld wordt. Ook met die prijsstijgingen. Dat klopt, aan de ene kant is dat ook kunstmatig, wordt dat hoog gehouden om te laten zien wat die duistere echt wilde. Zodat mensen ook echt wakker geschud worden. Want juist als je aan prijsstijgingen komt, dat mensen niet meer rond kunnen komen, kom je aan die basisveiligheid. Het bestaanrecht kom je dan eigenlijk van mensen. Dus dat is heel belangrijk om mensen wakker te schudden. En ik zie ook in de nabije toekomst hebben we natuurlijk ook weer die duistere invloed. Ik geloof niet dat zij daarin... Ik heb weer dat gevoel dat het gewoon uitgerold wordt om dit te zien. Dat duister te zien. Dat daardoor ook het verdriet, de teleurstelling, ook de woede daarover naar buiten kan komen en geheeld kan worden. En dat kan alleen... Dit is eigenlijk een kans om dit te laten zien. Dit duister, dit donker, wat eigenlijk al zo lang door ons hele systeem op allerlei manieren zich ingewerkt heeft. We horen dit ook te zien om het te helen. We horen het te zien om het te helen. Dus die prijsstijgingen zullen nog, voor mijn gevoel, nog wel even doorgaan. Schappen zullen ook meer en meer leeg raken. Ik denk ook dat dat te maken heeft met andere dingen. Maar ik heb zo meteen nog een vraag over de voedselschaarste, hoe dat gaat. Maar dit is voor mijn gevoel wel heel duidelijk. Dit is echt ook weer het blootleggen van wat er gaande is. Dat mensen het zien. En het gaat dus niet zozeer om de wakkere mensen, want wij weten dit eigenlijk al. Maar het gaat om de andere mensen die nog niet wakker zijn. Om hun een mogelijkheid te geven om dingen te zien, zodat het geheeld kan worden. Maar dat is altijd aan de persoon zelf. Maar dit is eigenlijk aan het oplopen. Ik heb ook het gevoel dat je dit niet kan, hoe noem je dat... dat dit niet sneller zou kunnen. Ik denk dat de Withoeden er ook voor gekozen hebben om dit zo langzaam op te bouwen. Om die agenda echt uit te laten rollen. Zodat mensen de kans krijgen om het in te zien. Om verder te gaan. Het heeft heel erg te maken met ook die vrije wil. Ook dat vond ik wel heel bijzonder in dat interview van de vorige hand, Hidden Hand. Waar ik het over gehad heb in een video. Dat mensen ook de keuze krijgen. Als er nu wordt ingegrepen, geef je mensen geen keuze. Dat klinkt misschien heel raar, maar dit is, noem je dat, deze dimensie gaat ook over de vrije wil. Wij hebben de vrije wil om keuzes te maken. En als iemand dan keuzes voor jou gaat maken, dan heb je eigenlijk geen keuze meer. En zelfs met de steek, de wespensteek, dat is altijd nog een keuze geweest. Daarom denk ik ook niet dat de verplichte steken er doorheen komen. Voor mijn gevoel, want dat gaat totaal in tegen de vrije wil. Want het is nu nog steeds experimenteel. Ze hebben wel geroepen van dat het in bepaalde stukken dat het verplicht kan worden. Het is natuurlijk ook in Amerika. Maar dat is ook weer van tafel gehaald. En dat is voor mijn gevoel ook echt geweest om mensen wakker te schudden en wakker te maken. Dus er zijn een heleboel dingen die daarbij betrokken zijn. En misschien maak ik daar nog eens een video over. Maar het gaat om die vrije keuze. Het gaat om dat wij zelf die keuze maken. Als mensen of de withoeden of de duistere keuzes voor ons gaan maken, dan komen wij nooit meer in die verantwoordelijkheid. Dan hadden die zwarte en de zwarte hoeden natuurlijk niet zoveel met die vrije wil in zekere zin. Hoewel, zij gooiden het op een andere manier. Zij manipuleerden op een andere manier zodat mensen ermee zouden instemmen. Zij zijn daar nooit eerlijk in geweest. Zij gebruikten vaak ook van die hele mooie agendas van je doet het voor een ander en dit is veiligheid voor je oma en voor je opa. Zo brachten ze die wespensteken natuurlijk. In de hoop dat mensen dat dus zelf zouden toestemmen. Want het gaat uiteindelijk of mensen dat nu bewust of onbewust doen. In hun ogen is dat dan gewoon de vrije wil die een persoon dan uitvoert. Dus dan hebben zij zoiets van mooi zo. Kijk, de withoeden zijn daarin natuurlijk een stuk eerlijker. Die gaan natuurlijk niet alles bedekken en hoe noem je dat, bedrog of wat dan ook. Maar het gaat erom dat je nu een hele grote groep mensen zoveel mogelijk probeert wakker te maken. Zodat er zo meteen zo min mogelijk onrust is en zo min mogelijk chaos.
al heb ik ook echt het gevoel dat dat gewoon niet te vermijden zal zijn. Er zullen altijd mensen zijn die in hun bubbel willen blijven. En dan kan het heel chaotisch worden. Maar dit is echt om wakker te worden. Daar zitten we ook in, het grote ontwaken. Dan wil ik als laatste nog even naar de voeding, of tenminste schaarste, voedseltekorten. Hoe zit dat nu? Gaat dat nog heel erg oplopen? En dan heb ik het toch wel specifiek een beetje over Nederland en België en Duitsland. Zo van, hoe zit dat met de voedselschaarste? Even kijken. Dit is de page van pentagramma. Dit is de centrale kaart, de hoge priester. Dat is heel interessant. We hebben de maan in het verleden. We hebben staven 6 onder de centrale kaart. En we hebben bekers 9 voor de nabije toekomst, de toekomst en de aas van zwaarden. Nou, dat zijn vrij positieve kaarten. Maar momenteel zitten wij dus in de hoge priester en ook in die duistere energieën. Voor mijn gevoel is dit weer om te laten zien. Dus ook voedselschaarste, we gaan er nu meer en meer mee te maken krijgen. Schappen zullen leger worden. Wees dan ook voorbereid. Dat is al vaker door mij gezegd en door een heleboel mensen. Zorg gewoon dat je, als het kan, wat voorraad in huis hebt voor het geval dat. Wees gewoon voorbereid. Daar is helemaal niets mis mee. Ik heb zelf het gevoel dat het mee zal vallen, zeker met de toekomstkaarten. Maar goed, het is altijd goed om voorbereid te zijn. Want zoals ik al aangaf, die prijsstijgingen gaan ook nog wel even door. De schappen zullen ook wat leger worden. Dus het is allemaal, heeft dit met een kans te maken om ook een nieuw begin te maken. Voor mijn gevoel wordt er ook heel veel voeding, en dat heb ik al vaker gezegd, eruit gehaald die toch al heel slecht was. Gewoon waar ook dingen echt mis mee waren. Waar dan dingen in zaten die absoluut niet goed voor ons zijn. Dus dit is ook een kans, zeg maar, om op te schonen. Dit is heel mooi, dus de overwinning. Dus sowieso zal er een overwinning plaatsvinden op de duistere. Dat is eigenlijk al, voor mijn gevoel, het licht heeft al gewonnen. We zitten nu echt in de laatste stukken om te laten zien. Alles, zeg maar, naar buiten kan komen, zodat dingen geheeld kunnen worden. Dat heb ik ook in deze vorige kaartleggingen. Het is zo belangrijk dat mensen zien wat er al die tijd gebeurd is. Dat mensen daar in ieder geval kennis van hebben. Wat ze ermee doen is aan hunzelf. Maar dan hebben ze wel een keuze en kunnen ze wel dingen helen. Nou, hier, de nabije toekomst is eigenlijk een wenskaart. Het is een hele mooie kaart. En een totaal nieuw begin, de aas van zwaarden. En dan vooral op gebied van communiceren, van de waarheid die naar buiten komt. Een nieuwe idee, een nieuwe inspiratie. Dus voor mijn gevoel zal er steeds meer waarheid naar buiten komen. Hoe die voedingssector echt in elkaar zit. Ik heb het gevoel dat dit een kans is om juist de duistere invloeden uit de voedingssector te halen. Maar daardoor kan het wel een tijd nog lijken alsof alles in elkaar klapt. En dat het eigenlijk alleen maar erger en erger wordt. Dit is nodig ook om mensen dan wakker te schudden. Breng ze in een oncomfortabele positie. Dan gaan mensen meestal wel in beweging komen. Doen ze dat niet, dan is dat altijd hun eigen keuze. Hier wil ik het graag bij laten. En hopelijk tot de volgende video. Dag!